Goedemorgen, Jo Kril. Welkom Goedemorgen, in de Maria. uitzending. Hallo. Ja, leuk om er weer te zijn. Ja, altijd leuk om jou te zien. En ook nog de eerste in de rij om te vertellen over jouw sleutelmoment van dit jaar. Ik bedacht mij 2 weken geleden dat ik dat leuk zou vinden om een aantal mensen gewoon nog te spreken en te kijken. Misschien ook wel een soort van terugkijken op dit jaar, wat toch wel een heel bijzonder jaar is. Of het nou minder of goed, weet je, het kan van alles zijn. Maar om eens te kijken naar van, goh, wat zijn nu sleutelmomenten van een aantal mensen dit jaar? Wat zou een sleutelmoment voor jou zijn, Jo? Even los van het feit dat dit ook een beetje een sleuteljaar is. Ja. Dit is natuurlijk ook een jaar wat veel mensen in een soort reset-stand brengt. Van reflectie en wat ben ik aan het doen? Tenminste, daar ga ik vanuit en dat zie ik om me heen. Mm-hmm. Maar in dat jaar zijn er zeker een aantal momenten geweest die je als sleutelmoment zou kunnen omschrijven. Als ik er één noem waarvan ik denk dat het misschien op mij de grootste impact heeft gehad, is een heel rare. Tenminste, dat mag jij bepalen of dat een rare is. Ik was toen corona weer was gaan liggen. Mm-hmm. Toen ben ik met mijn peetzoon Joep ben ik een roadtrip gaan maken naar Praag en Leipzig. Dus van de zomer, in plaats van al mijn reizen die ik gepland had, die allemaal geannuleerd zijn, hebben we in de zomer, ik zou met hem eerst een maand naar Zuid-Afrika gaan. Dat ging niet door. Dus we hadden gezegd, we gaan een week lang gewoon met de auto, roadtrip, Praag. Daar was toen nog eigenlijk weinig aan de hand. Dus we dachten naar een plek die gewoon lekker safe is, niet met vliegtuig. En dat was een superleuke week. Echt heerlijk vakantiegevoel gehad. Maar het sleutelmoment zat hem erin dat wat ik altijd doe als ik op vakantie ben, is hele lange wandeltochten. Zowel stadswandelingen, 15 kilometer of 20 kilometer. Maar ook een beetje klimmen, een beetje hiken. En nou ben ik niet de slangste onder mijn leeftijdsgenoten, maar ik kom altijd wel boven. En deze keer niet. Okay. Dus in Praag heb je een aantal behoorlijk heftige klimpartijen. En dat bedoel ik echt niet met klimmen klauteren, maar echt gewoon stevige wandelingen omhoog. En ik kwam niet boven, niet in één keer. Ik moest niet één keer, niet twee keer, ik moest 3 keer onderweg stoppen. Ik kon het gewoon niet aan. Mm-hmm. En dat was een sleutelmoment voor mij, want dat zat me enorm dwars. Want ik dacht van, ik betaal nu een prijs voor mijn levensstijl. Ik betaal ook een prijs voor mijn reactie op het eerste deel van de coronacrisis. Namelijk mezelf best wel zielig vinden en op de bank gaan hangen met drank en chips, om het maar even zwaar aan te zetten. Mm-hmm. En mijn conditie is dus nul en ik ben veel te zwaar. Iets wat ik van tevoren ook al had kunnen weten, maar dat was het moment. Mm-hmm. En dat te doen met Joep, met wie ik vaker een trip maak. En met wie we, als we naar Zuid-Afrika gegaan waren, ook de Tafelberg en de Lionhead hadden willen beklimmen. Ja. Nou, ik dacht, dat had dus nooit gekund. Dus dat was een sleutelmoment waarom. Het heeft mij enorm aan denken gezet. En ik ben iets gaan doen wat ik al tientallen jaren niet meer gedaan heb. Ik ben echt gaan sporten. Echt waar? Ik heb een personal trainer ingehuurd, mm-hmm. want mijn discipline is verwaarloosbaar. Dus ik moest mijn discipline even inhuren. Ja. Ik heb een hele goede personal trainer aan de haak geslagen. En ik ga 2 keer in de week 1 uur lang mezelf met krachttraining laten afbeulen. En dat doe ik eigenlijk sindsdien. Dus sinds eind augustus. Ja. En ik ben ook begonnen met intermittent fasting. Dus veel minder tijd op de dag nemen om te eten. Mm-hmm. En ik ben gestopt met door de week alcohol drinken. Dus als ik nog alcohol drink, dan is het hooguit 1 avond of 1 dag in het weekend. Okay. En dat bij elkaar genomen heeft ertoe geleid dat ik nu bijna 15 kilo kwijt ben. Me best heel goed voel.
En iets wat ik nooit voor mogelijk had gehouden, dat ik bijna het leuk vind om naar de gym te gaan. Dat heb ik, jarenlang heb ik dat als een soort straf verfoeid. Heel vroeger sportte ik best wel vaak en veel. Maar ja, dit is zo nieuw. Ja. Nou, ik vind dat echt een sleutelmoment. Want ik denk dat dat voor mijn gezondheid, maar ook voor mijn welbevinden. En ook voor mijn overtuiging, mijn beperkende overtuiging dat ik dit niet kan. Dat dit niet voor mij is weggelegd. En dat ik dan te veel van de leuke dingen van het leven zou inleveren. Dat niet waar hoeft te zijn. Nou ja, het omgekeerde is ook dus waar. Dat als je dat niet doet, dat je dan ook zo'n berg niet kunt beklimmen. Toch? Ja. Ja. Ja, ja en dat, die kwam ik dan voorheen. Nog op wilskracht kwam ik wel boven. Maar ja, dat is blijkbaar een bepaald punt gepasseerd, waardoor dat niet meer kon in één keer. En nou ja, nu zou ik het weer wel kunnen. Maar nu is het ook een ongoing. Het is niet klaar. Nee, mooi. Ik moet dan een doel hebben, weet je. Een stel waar ik heel erg goed mee bevriend ben, die gaan volgend jaar, als alles qua corona goed gaat, in september trouwen. En dat gaan ze doen in Spanje, heel dicht bij Gibraltar. En dat wordt een hele leuke bruiloft. En ik ben als getuige gevraagd. En ik heb me dus voorgenomen dat dus voor mij een heel belangrijke mijlpaal wordt. Dat ik dus tot die tijd, ik ben nu bijna 15 kilo kwijt, dat ik in ieder geval tot die tijd nog eens 15 kilo kwijt ben. Blijft dus er dan iets totaal van jou over? Nou, de belangrijke dingen die overblijven, ja, die worden ook beter zichtbaar, zeg maar. Mijn sixpack is nu heel goed beschermd. En ik zal dan nog steeds geen sixpack hebben. Maar ik weet zeker dat er voldoende overblijft. Ja. En nou, dan, maar mooi. Ja, en ik weet ook, dat is het grappige, ik weet dat ik dat ga redden. Dus dat is niet een kwestie van, weet je, mitsen en maren en als dit, als dat. Nee, dit ga ik redden. Maar wat maakt dan nu dat je dat zegt van, nou, ik weet dat ik dat ga redden? Omdat het bij mij zo werkt als ik hik heel lang tegen bepaalde beslissingen aan, die ik rationeel allang begrijp dat dat goede beslissingen zijn, maar die heb ik nog niet hier. Die heb ik nog niet met mijn gut of met mijn hart beide, nog niet vastgesteld, nog niet bepaald, dan doe ik het niet. Zo gauw die knop om is, is die knop ook echt om. En als ik dan ook nog een datum heb waar ik het voor doe, dan lukt dat. En dat geldt in mijn werk en dat geldt ook met dit soort dingen. Dus vandaar geen twijfel. Maar het heeft wel heel erg lang geduurd voordat die knop om was op een zodanige manier dat het niet een soort halfslachtig besluit was. Ja, en dat voelt goed. Een bijzonder moment ook om dat dan zo te benoemen en dan met dit erachteraan. Ja, weet je, de beloningen van mijn andere levensstijl zijn, die zijn zo groot. Want ik hoef ook niet het lekkere eten te laten staan. Dat is dus een ander ding. Dat is ook iets wat bij mij altijd het argument was, is ik ben zo'n culi. Ik hou zo van lekker eten. Een sterrenrestaurant, dat is voor mij echt iets om toch met een grote regelmaat te bezoeken. En nu weet ik dat nog steeds kan, maar met wat kleine aanpassingen en niet meerdere keren, hoeft niet per se meerdere keren in een maand te zijn. Dus dat is een ander ding. Ja. Ja, voelt goed. En dat is voor mij een hele belangrijke indicator. Voelt het goed? Ja, het voelt goed. Ja. Dankjewel voor het delen van dit moment. Mooi. Ja, voor mij wel het belangrijkste van dit jaar. Dankjewel. Ja, graag gedaan. Ja.